Ik wil eindigen met deze oproep. Bij alle onzekerheden die er zijn, is één ding volstrekt duidelijk. De opgave waar we voor staan is heel groot. En we moeten dit echt met 17 miljoen mensen doen. Samen komen we deze moeilijke periode te boven. Let een beetje op elkaar. Ik reken op u. Dank u wel. Ik vond dat de premier een heel goed verhaal hier. Hij moet alle inwoners van dit land aanspreken. Ik denk dat er dat dien had. Ik denk dat er heel helder deadline had. Hokker scenario's had er binnen en voor hokker had men keersen had. Ik vind het een heel verstandige. En ik denk dat het duidelijkheid jouwt wat de mensen op dit stuit omvregen. Liek was er binnen wel een heel soort vragen voor zelfs. Ja, wat vond je van Sint-Toman? Ja, keurig, zei je het. En, we hebben net zo vaak dat de minister-president het volk daar spreekt. De vorige wie Joop van Uyl. Toen ik nog een heel iets jonkje. Maar dit is nou uw crisis, zeg maar. En daar moeten wij nou maar redden. En dan is het mooi en goed om te weten dat we een premier hebben die het volk heel goed en geruststellend informatie aan kan. Ja, wat markeert deze toespraak? Nou, wat voor mij als bestuurder heel wichtig is dat de premier het net mooier maakt dan het is. Zou dat Elsenien op een groot pad van ons volk ziek worden zal, dat het geval is. Maar dat we proberen om daar op een goede wijze mee om te gaan. En dat er ik wiest op dat we daar allerlei een bijdrage aan leveren in matten. En nou, dat wie voor mij toch wel een heel duidelijk in dat heel duidelijk waard van oké, deze man vertelt je geen babbelengoedjes. Die heeft een serieus verhaal, maar dat biedt wel perspectief. Ja, we moeten het inderdaad met z'n allen doen. Wat is jouw rol daarin? Nou, ik ben zelfs als burgemeester verantwoordelijk voor de Iepenbieren Water en voor dat de gemeente zijn zware taken verliezen kan als een lokale overheid. Vanzelfs de Leid nou een neetverordening, dus opschaalt ik naar het regionale niveau. Burgemeester Buma van Ljouwert heeft erin zeg maar, de leiding. Zo werkt het in dit land. Ambtenaren doen verschrikkelijk hun best om alles goed op te vangen. Dus in die zin ben ik wel verantwoordelijk voor de Iepenbieren Water. Maar het meeste werk wordt gelukkig net door mij niet, maar toch uw ambtenaren die er een verschrikkelijk soort werk aan hebben. En wat is de rol van de inwoners van Wat is Friesland? Ja, hun rol is leidend voorwerp. Zij moeten mooi jaren deze crisis terugstaan de komende weken. Hoe lang het correct worden zal, weten we net. Zo ik wel eens langer worden kennen als 6 april. Maar het college, de RIE en de organisatie van de gemeente zijn er heel dol op uit om het onze inwoners zo goed mogelijk te verzwaren. In die zin dat er zo min mogelijk oerlijst wijzen moet verharden. Maar ja, er speelt het nogal wat. Wat gebeurt er met onze ondernemingen? Wat gebeurt er op een squaan? Hoe maakt het met de examens? Wat betekent het voor orde vandaag, de sociale teams en dergelijke. Heel soort vragen, nog net alle antwoorden, maar we proberen wel duidelijk te maken dat we er serieus verharden binnen en dat de mensen op onze rekening kennen. En wat wil je de meesten mij aan? Ik wil de mensen mooi aan dat ik al heel erg gerust ben op haar hoe zij hun op dit stuit houden en dragen onder deze toch wel verrassende grote crisis die van mij maatje. Het verrievelt Elsenien wat. Elsenien zit nog wat in de stemming van vooral de ben van we hebben een keer vakantie. Maar zijn jonge liedje komt ik het gevoel er is echt wel wat te redden jongens. We maken hier echt goed mee omgaan. Nou en ik ben heel blij maar hoe de burgers het op dit stuit en met name de ondernemers het oppakken. Als je de café en restaurant haalt ik nee we hebben de boel tijd gehad want we willen geen risico rennen. Nou alle begrip daarvoor natuurlijk geweldig dat ze hun zijn inzetten. Dus daar vertrouw ik op dat we daar maar terug gaan kennen. Maar ja, aan de andere kant, als dit nou man doorin gaat, hoe komt het dan? Nou, dat ben we wel zwaar niet we hebben en werd ik mal corrigeren van hoe gaan we daarmee om.